Zo, we zijn weer met de vlog over de Astra GSI. Het moment van de waarheid is eindelijk aangebroken. We gaan de achteras weer terugmonteren onder de auto. We hebben de rubbers inmiddels binnen. En dat betekent dat we nu eigenlijk met allemaal frisse delen het geheel weer terug kunnen monteren. Veel plezier bij het kijken naar deze vlog. Zo, die zit erin. Dan gaan we even een moer erop draaien. Wil jij dat bakje even pakken? Hier. Dankjewel. Zo, en dan komt nu een van de grootste uitdagingen, namelijk het loshalen van de remleidingen. Dan zou je denken, loshalen van de remleidingen, je hebt alles toch al gedemonteerd. Maar dat heb ik eigenlijk een beetje uitgesteld bij de remleidingen. Want voor jullie beeldvorming, hij moet straks door dat gat heen. Dat is een beugel die aan de as zit. En daar moest hij natuurlijk ook uit, bij de oude as. En dat heb ik op een wat creatieve manier aangepakt, want ik kreeg hem dus niet los. Dus dan heb ik eigenlijk maar gewoon een sleuf in de andere houder geslepen, zodat ik de remleiding er tussendoor kon halen. Dus dat betekent dat hij nu nog eigenlijk helemaal verbonden zit met de leidingen. Daar ligt de remklauw. Ik ga proberen hem daar los te maken, want bij de aansluiting op de slang ga ik hem niet los krijgen. Nou hebben we daarvoor een speciale sleutel, wordt ook wel een remleidingsleutel genoemd. En wat is nou zo bijzonder aan deze sleutel? Je ziet dat hij een vrij ver omsloten kop heeft. Bijna de hele zeskant heb je in de kop van de sleutel zitten. En aan deze kant is die ovaal, dus dat kan precies om de remleiding heen. Dus we gaan straks proberen met deze sleutel die remleiding los te halen. Om er wat kracht te kunnen zetten ga ik eerst de remklauw weer aan de as monteren. Dus daar gaan we nu mee aan de slag. Kun jij die balk van die kant naar deze kant van mij pakken, Johan? De balk die onder de as ligt. Precies erop leggen. Zo. Dat werkt dus ook niet. Zoals jullie kunnen zien is het nog niet gelukt om de remleidingen door deze beugel heen te doen. Dat gaat mij niet lukken ook. Ik krijg de nippels gewoon echt niet los. Dus dat betekent dat ik of een nieuwe remleiding of een nieuwe remslang en leidingen moet gaan monteren. Want ik denk dat die nippels er niet heel van afkomen. Dat ga ik niet zelf doen. Dat vind ik te tricky. Een rem is toch wel een essentieel onderdeel van de veiligheid.
Dus dat ga ik door een professional laten doen. Dat betekent dat ik hem nu eerst ga monteren zonder dat hij door die beugel heen zit. Ik ga hem even met een tie rip het daaraan vastmaken en dan ga ik, als ik alles er weer onder heb zitten, naar een garage toe en te vragen om dat voor mij te doen. Maar intussen wel natuurlijk de rest afmonteren zodat we verder kunnen. Nou, hier hebben we de rubbers voor de veren, of eigenlijk boven en onder de veren. Daar heb ik maar nieuwe voor besteld. Die andere waren niet zo heel denderend meer. Nou, dan hebben we die ook gelijk vers erop zitten. Ik ken het merk voor de rest helemaal niet. Maar goed, ze zien er redelijk uit. We doen wat vaseline op de veerplaten. Handremkabel gaan fatsoeneren. Deze bus die moet eventjes een beetje opgeschuurd worden. Komt zo door deze beugel heen. Dan de veer terug monteren. We gaan nu de schokdempers weer inbouwen. Ik heb ze al op een plek gezet. De bouten moeten nog wel op het goede aanhaalmoment worden vastgezet. En zoals jullie hier kunnen zien moeten ze aan de achteras met 70 Nm worden vastgemaakt. En binnen in de auto met 20 Nm. Momenten van de achteras aan de carrosserie zijn 105 Nm zoals jullie hier zien. En daarbij moet wel opgemerkt worden dat die 105 Nm geldt als de auto op zijn wielen staat. Dus ik ga nu eerst de bouten enigszins vastdraaien. En dan ga ik daarna, als ik de auto weer op zijn wielen heb staan, hem op het juiste moment vastzetten.
op zijn pootjes kunnen we nu de bouten van de as op het goede moment gaan vastzetten. We gaan er nu even van de oprijbrug afrijden. Gaan we met een beetje herrie doen denk ik, want de einddemper die ontbreekt nog. Eens even kijken of die nu wil starten. Nee, zoals te verwachten is de accu leeg. Ja. Nou, na bijna 3 weken staat de GSI inmiddels weer op zijn eigen wielen. We zijn klaar met de achteras, tenminste voor het stuk wat ik zelf kan doen. En als je dan kijkt naar het resultaat, dan ben ik eigenlijk best wel tevreden. Het vervolgproject ligt er natuurlijk ook alweer aan te komen. De achterdemper ligt er nu nog onderweg en dat is om de midden- en de middendemper en de katalysator te vervangen. Dat hopen we op korte termijn ook wel te gaan doen. Als het weer nog een beetje mee blijft zitten. Dat is ook weer onder de auto. Nog even te twijfelen of ik daar misschien een brug voor ga huren bij een doe-het-zelf garage. En anders dan zetten we hem hier zoveel mogelijk op zijn zijkant. We zien wel wanneer we daar aan toe komen. Dat is weer voor een volgend project. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.